Daar zijn we weer. Dat is lang geleden. Ik heb de hele tijd geen inspiratie gehad. En als ik wel inspiratie had, had ik geen energie. Dus dat is het. En eigenlijk vind ik het wel heel erg leuk om te doen. Oh, ik had ook een tijdje geen Adobe pakket meer. Dus ik kon niet gewoon video's mooi uploaden. Ik kon het wel een Movie Maker doen, maar wie zit daarop te wachten? Oké, vandaag hebben we dit. Dit doe ik omdat ik het nog niet heb laten zien op mijn kanaal. En ik doe het ook omdat ik het even moet oefenen. Omdat ik hier een opdracht voor heb. Ik heb de setting ook eindelijk een keer veranderd. Ik heb een bureau in mijn kamer. Dus ik kan ook niet aanzitten. En ik heb coole lampjes. Maar jullie zijn er natuurlijk voor mijn gezicht. En dat snap ik. Maar ja, dit is het. Ik kan niet goed in intro's filmen. Doei! Dus, dit is eigenlijk een hele makkelijke look. Het enige wat je nodig hebt is latex, koffie, gemalen koffiebonen, verschillende soorten bloed en schmink. Haal als eerste je haren aan de kant en doe een lens op je oogbal. Wat je gaat doen is eerst de plek bepalen voor je brandwond. Waar je hem wil, misschien wil je hem op je gezicht of op je arm. Wat je dan doet is je pakt gewoon een kleur en dan markeer je het. Ik wilde heel graag mijn alcoholpalet gebruiken vandaag. Maar ik kwam er heel laat achter dat ik geen alcohol had met een hoog percentage. In ieder geval niet voor make-up. Dus ik probeerde het aan te brengen met de kleur mixen met handgel en haarspray. Het werkte een beetje, maar uiteindelijk ben ik overgestapt naar kleur op waterbasis. Ik gebruik zoals altijd een spons met wat gaatjes aan de bovenkant. Als je het sponsje heel laat, dus gewoon dat vierkantjes, dan krijg je allemaal van die vierkante vormen op je gezicht. En het ziet er niet heel natuurlijk uit. Daardoor kan je door naar de latex. Dat doe je simpelweg gewoon waar je wil dat het komt of waar je het hebt gemarkeerd. En zonder dat je het veel tijd geeft om te drogen, pak je snel de gemalen koffiebonen erbij en doe je ze erbovenop. Het is handig als je straks moet stofzuigen. Als je het net hebt gedaan, dat is best zuur. Want dit maakt echt een zooi. En hou voor de zekerheid gewoon even het bakje met de koffie eronder. Want dan vang je nog iets op en dan is niet alles op de grond. Wat je ook nog kan doen, is eerst de koffie bij je bakje latex in doen en dan mengen. Wat je dan krijgt is een soort dikke pasta en door de koffie verkleurt de latex wat geel. En dat is bijvoorbeeld heel erg mooi voor zombie looks, maar ook voor brandwonden. Ik heb dat nu niet gedaan, maar het kan allebei. Je moet dan wel werken met een dikker mengsel, maar dat hoeft niet erg te zijn. Nou, wanneer je dat hebt gedaan, dan kan je een laag latex aanbrengen. Hier kan je een beetje zelf bepalen hoeveel je er overheen doet. Het geheel blijft wel beter zitten als je gewoon veel latex eroverheen doet. Maar wat heel mooi is om wat stukken zogenaamd open te laten. Want dan krijg je een beetje dat het er verkoold uitziet. Nou, ik wilde er toch nog wat meer textuur op. Dus ik heb wat kleine plukjes water erbij gedaan. En dat heb ik bedekt met latex. Sorry voor het geluid, als je dat hoorde. En dan met een puntig voorwerp, niet een scherp voorwerp bij je gezicht alsjeblieft. Dan maak je er nog wat gaatjes in. Want dan krijg je verschillende dieptes in je geheel. En laat het tussen de lage latex ook een tijdje drogen. Ja, met dit wat is het geval, ik weet niet. Met dit ding kan je heel makkelijk gewoon wat meer van alles aanbrengen wanneer je er achteraf achter komt dat je het toch nog niet heel mooi vindt of dat er nog iets mist. Dus met dit is het een beetje dat je moet uitproberen om te weten wat je zelf het mooist vindt of wat het beste voor jou werkt. En dat kan ook gewoon prima bij deze look. Voor het inkleuren gebruik ik de kleur rood en zwart op waterbasis. De meeste kleur komt toch weg van de verschillende soorten bloed die ik gebruik. Als je ergens in wil investeren met deze shit,
dan kan ik zelf normaal praten. Als je ergens in wil investeren in deze baan, job, klus, koop dan, wat mij betreft, koop dan zoveel mogelijk verschillende soorten bloed. Kijk, je hebt dunne bloed, je hebt iets dikkere bloed, je hebt hele dikke bloed en je hebt van die jambloed, van die kortje dingen. Dit is echt top voor als je bijvoorbeeld van die gapende gaten wil vullen in je gezicht. Van die wonden waarvan je de bodem gewoon kan zien. En eigenlijk wil je dat gewoon helemaal niet. En je creëert zoveel goede diepte erin. Ja, dat maakt het voor mij veel realistischer dan dat als je er één vloeibare bloed op gooit. Je hebt het in verschillende kleurtjes. Het is helemaal top. Vooral voor dit soort dingen. Bijvoorbeeld brandwonden en schaafwonden heb je echt van een dikke bloed nodig. Absoluut. Als je gewoon een stukje vergeten bent en je moet iets opvullen of iets. Dit. Ik weet niet of je ook gewoon jam kan kopen, maar ik zou het niet doen. Dit is al plakkerig genoeg. Nou moet je nu ook niet te veel bloed doen bij dit soort gevallen. Want dan denk ik dat je de hele structuur verliest. Als je al heel veel vloeibare shit erop doet, dan wordt het echt zo'n plons met rood zonder een of andere kleuren. Dus daar moet je dan wel een beetje op letten. Ik kwam er achteraf achter dat ik toch wat meer lichtere delen in mijn mond, niet in mijn mond, what the fuck. Ik kwam erachter dat ik achteraf nog meer lichtere delen in de wond wilde zien. Dus ik had, nadat ik het bloed had aangebracht, nog wat latex eroverheen gedaan. Dat kan prima. Wat je dan krijgt is dat het wat roziger opdroogt. En ik vond het eigenlijk wel mooi. Dat was het eigenlijk. Zo makkelijk is het. Gewoon wat oefenen en je hebt zo echt een hele toffe brandwond waar je echt indruk mee maakt. Dus ja, tot ziens dan maar weer.